Welkom bij Brunch en Pabbels. Aanstaande dinsdag dan is het weer 30 april. Okay. En dan hebben we onze 31ste Dia di Rincon. Feest, groot feest. Groot feest. Dus vandaag willen we daar natuurlijk aandacht aan besteden. En hebben wij de voorzitter, dat is meneer Boubouchi Jan K. En het leuke is, zijn vader 31 jaar geleden is met dit geweldige feest begonnen. En eigenlijk in die optocht zie je de hele geschiedenis van 31 jaar. Heel interessant, dat is leuk. Johan van der Beleg, die heb ik bezocht in zijn botanische tuin. Het is weer een ander stukje Johan. En de beestjes, de flora, de fauna. En we krijgen een staaltje karaten onder leiding van Alfred Josephia. Ontzettend leuk. 5 van die kids die leren van deze man die oorspronkelijk visser is. Hij is visser van de boek. En leert die kinderen echt zo fantastische karaten. Echt spannend om te zien. Maar eerst nu naar Kai Schut. Zij is van de Turtle. De Sea Turtle Conservation, ja, de schildpadden. En ja, hij ontroert hoe die beesten echt honderden eitjes leggen, hoe die eitjes kleine schildpadjes worden. En we gaan kijken. Fascinerend. Ik ga gauw naar naartoe. Ik wens je ook veel plezier vandaag. Ja. Je hebt er zin in? Ik heb er zin in. Ik ga lekker gezond. Ook gezond, altijd gezond. Gezond voorafje doen. Top. Nou Kai, daar ben ik dan. Welkom. Dankjewel. Kai Schut van de Sea Turtle Conservation Bonaire. Conservation Bonaire. Ja. Hey, goede timing dat je er bent. Ja, zeker. Want we staan voor Bonaire toch een belangrijk moment altijd weer aan het begin van de nestseizoen van de turtles. Klopt. Sea turtles. Van de zeeschildpadjes, ja. En daar... Oh, het kan in het Nederlands gewoon. Ja hoor, tuurlijk. gewoon in het Nederlands. We gaan gewoon in het Nederlands. De zeeschildpadden. Luister, ja, een mooi moment natuurlijk. Dus laten we eigenlijk maar gelijk beginnen bij het begin. Dat die schildpad dus de eitjes gaat leggen. We hebben een heel mooi filmpje van. Echt indrukwekkend. Hoe hebben jullie dat kunnen filmen? Nou ja, soms dan zijn wij 's nachts aanwezig op het strand. Ja? En dan kijken we naar de vrouwtjesschildpadden die aan land komen. Ja? En dan gebruiken ze hun grote flippers om op het strand op te kruipen. Ja? En dan zoeken ze een mooi plekje om te nesten. Ja? En daar zijn we dan bij. En daar schrikken ze niet van dan? Jawel, ze moeten heel goed ons stilhouden. We Ja. moeten afstand bewaren. Ja. Geen wit licht gebruiken, alleen rode lampjes. Oké. Zodat we respecteren dat die schildpad aan land is. En hoe groot zijn op het beeld lijkt het wel zulke grote eieren, maar hoe groot zijn ze ongeveer? Ze zijn ongeveer formaat van pingpongballen. Van een pingpongballen? Ja. En hoeveel eitjes leggen we er dan gelegd? Dat verschilt een beetje per soort, maar gemiddeld tussen de 100 en de 200 per nest. En zo'n vrouwtjesschildpad in 1 seizoen legt ze tussen de 4 en de 6 nesten. Dus 4, 6, zeg maar 5 keer 200, pak een beet. 1000 kleine schildpadjes gemiddeld. Precies, per vrouwtjesschildpad, ja. Hey, en dan gaat de schildpad er dan op zitten om te broeden? Nee, zeker niet. Oké. Nee, dus zij heeft het gat gegraven, het is de vorm van een vaas. Daar gooit ze al die eitjes in. En vervolgens bedekt ze met haar flippers het nest weer en keert ze terug naar zee. En hoe diep is dat gat dan? Dat verschilt ook weer per soort, maar gemiddeld zeg maar tussen de 40 en de 80 centimeter. En hoe lang duurt het dan wel niet voordat al die eitjes gelegd zijn? Dat is ongeveer 50 tot 60 dagen. Dus 50 tot 60 dagen zitten die eitjes onder de grond. Ja, nee, maar het leggen van die eitjes. 200, Het leggen van de eitjes. Nou ja, dat verschilt een beetje, maar rond een uurtje ongeveer. Maar het hele proces kan veel langer duren, want wanneer zij aan land komt en niet meteen een goed plekje vindt, dan zal ze opnieuw een gat moeten graven om ergens anders te zoeken. Dus ze is soms wel uren bezig. Slopende bevalling. Ja, denk ik. ontzettend vermoeiend. Hey, en dan gaat die schildpad dus weg. Ja. En waarschijnlijk door de warmte van het zand en van het klimaat gaan die eitjes broeden. Ja. Tot een soort broeden. Precies. Dan komen we natuurlijk op het punt, daar hebben we een mooie foto van, Oké. dat die locatie natuurlijk beschermd moet worden. En dan plaatsen jullie er een soort hekwerk omheen. Ja, op sommige plekken plaatsen we een barrière om het nest heen. En dat is echt om het nest te beschermen. Bijvoorbeeld op druk bezochte stranden waar veel mensen picknicken of barbecuen of feestjes vieren. Daar zetten we inderdaad een barrière eromheen, zodat het nest veilig blijft. En respecteren mensen dat? Absoluut. Ja, Dus zijn er zeker. geen andere wilde beesten bij wijze van spreken die dan toch een gevaar, die eieren gaan eten?
Nou, je hebt natuurlijk altijd de krabbetjes die de eieren willen eten of de hatchlings, de kleine babytjes willen eten. Er zijn ook wel eens loslopende honden op het strand die gaan graven en dan de eieren kapot maken. Dus ja, zeker. Dus met name op de openbare stranden aan de kust, die vragen om extra beveiliging op. Ja. En op Klein Bonaire? Klein Bonaire is wat dat betreft fantastisch, want daar mogen 's nachts geen mensen komen. Nee. Dus daar is het veel rustiger. Er zijn wel sommige plekken waar een heleboel mensen gaan zitten om te zoenen. Ja. En soms moeten we die nesten wel beschermen middels een barrière. Ja, ik heb eens gezien met touwtjes erbij en een bordje erbij. Ja. En jij zei het net al, maar hoe lang duurt het proces dan, dat die eieren uit gaan komen? Ja, dat is tussen de 50 en de 60 dagen. Oké, en dan gaan we naar de volgende foto. Okay. Ja, kijk, dan zie je dus dat ze de zee in willen. Ja. Maar dat is ook weer een probleem. Ja, vooral Te Amo en Donkey is dat een probleem. Want het is zo, die kleintjes die maken hun eischaal open en een eitandje. Dan kruipen ze naar boven. En dat proces is tussen de 3 en de 5 dagen. Dus voordat ze bij het oppervlak aankomen. En dan komen ze naar buiten en dan moeten ze hun weg zien te vinden. Ja. Ze moeten natuurlijk weten waar ze naartoe willen. En ze oriënteren zich door middel van licht. Okay. Nou de maan is vaak het felste lichtpunt. Maar op Te Amo en Donkey is dat het vliegveld. Dat zijn de lampen. En die kunnen we uiteraard niet uitzetten. Nee. Dus dat is wel eens lastig. Ja. Dan willen ze de verkeerde kant oplopen. En dan hebben we ook een mooie foto. Dan zijn er weer vrijwilligers die dus rondom dat nest gaan staan om ze de goede kant op te sturen. Ja, dus we hebben bijvoorbeeld op Te Amo en Donkey na 50 dagen zetten we een klein kooitje op het nest. Okay. En dan komen ze uit en dan kunnen ze niet naar het vliegveld lopen, maar dan weten we dat ze de goede kant op moeten. Dus dan, dat trekt wel eens mensen aan, die vinden het interessant om te zien. Ja. En het is dan mooi, dan kunnen we een hele haag vormen van mensen die ervoor zorgen dat de schildpadjes inderdaad allemaal de goede kant op lopen en veilig het water ingaan. Dus ik had wel eens gehoord dat jullie mensen ook oproepen dan met een hele grote haag. Maar er zijn voldoende mensen altijd. Nou ja, er zijn vaak al heel veel mensen aanwezig op Te Amo en Donkey. Ja. Maar jullie zullen toch een grote groep vrijwilligers moeten hebben. Ook voor het vinden van die nesten natuurlijk. Hoeveel mensen werken met jullie mee? We hebben gemiddeld tussen de 50 en 60 vrijwilligers. Okay, dat is... En die vrijwilligers zijn beachkeepers. Die lopen elke ochtend lopen ze over het strand. En dan kijken ze uit naar tekenen van nieuwe nesten en van uitgekomen nesten. Fantastisch. Hey, en dan is het moment daar. Daar hebben we ook een foto van. Dan zien we dus de eerste schildpadjes naar buiten komen. Maar we hebben er ook een bewegend beeld van. Dat is zo vertederend. Ja. Laten we ook even zien. Ja, dat is toch altijd weer ontwapenend. En hoeveel procent eigenlijk van die 200 wordt daadwerkelijk een schildpadje? We zeggen uiteindelijk dat 1 op de 1000 schildpadjes een volwassen schildpad zal worden. 1 op de 1000? 1 op de 1000. Oh. Ja, dus vandaar dat ze ook bedreigd of kritiek bedreigd zijn. Dat valt tegen dan? Ja, er zijn een hoop bedreigingen. Ja. Zoals? Noem eens een paar. Zoals mensen die schildpadden vangen voor consumptie of voor het maken van sieraden. Ja, bijvangst. Dus mensen die gaan vissen en per ongeluk een schildpad vangen. Dat gebeurt heel veel. Dus dat zijn een aantal bedreigingen. Dus we zaten net even te rekenen. Dus 5 nesten maal 200 is bij wijze van spreken 1000. Maar we moeten blij zijn als er één volwassen schildpad overblijft. Ja, als er 1 schildpad na 20 of 30 jaar weer terugkeert naar Bonaire om zelf ook weer nesten te leggen. Maakt het werk verschrikkelijk belangrijk. Absoluut. Ik heb nog een klein 30 seconden over. Oké. Wat wil je nog tegen de kijkers zeggen? Mocht er iemand interesse hebben in vrijwilliger worden voor de schildpadden, stuur ons alsjeblieft een mailtje. Als beachkeeper kunnen jullie helpen. Het is ook zo dat toeristen die aanwezig zijn of mensen die hier wonen af en toe mee kunnen naar Klein Bonaire voor een nestpatrouille. Dus ze kunnen ons mailen, ze kunnen op de website voor meer informatie kijken. En wat is de website? De website is bonaireturtles.org. En als je die vergeten bent, kun je altijd gaan naar onze website www.brunsandbubbles.nl. Kun je ook een mailtje sturen, sturen wij weer gelijk door naar jullie. Super. Blij dat je er was en dank je voor het fantastische werk wat jullie doen op het eiland. Dankjewel voor de uitnodiging. We gaan terug naar Cor-Jan. Ja, ik wil een keer iets anders maken, iets gezonder. In plaats van brood met kruidenboter, een gezond Arabisch specerijen notenmengsel. Douka noemen ze dat ook wel. Dus ik wil allemaal kruiden, komijn, koriander, venkel,
sesamzaad, peper en bonaire zout en gedroogde mint. Gaan we even in de vijzel doen. Dan gaat het lekker openstaan, komen de geuren vrij. En dan doen we daarna nog even aanbakken in de pan, in een droge koekenpan, zodat de smaken nog beter vrijkomen. Ja, je ruikt het nu al, dat de smaak of de geur goed vrijkomt. Korianderzaadjes. Venkelzaad. Ja, je kunt het ook in de keukenmachine doen, maar de vijzel is toch altijd nog mooier. En leuker om te doen, toch? Nou, sesamzaad is ook altijd even lekker, even aanzet. Komt er ook meer smaak vrij. Het is gewoon een droge koekenpan, goed heet. Even erdoor halen. Voor de rest gaat er nog gedroogde mint in. Bonaire zeezout. Gestampte zwarte peper. En ik heb de hazelnoten vast even gebruneerd en in stukjes gesneden. Dus de pan goed heet. Dan even lekker bewegen, dat het mooi rondom een beetje branderige smaak krijgt. Ja, het is jammer dat het geen geur-tv is, maar het is geweldig. Je ruikt het Midden-Oosten. Oké. Nou, je kunt het van tevoren maken. Lekker luchtdicht afsluiten, kun je het lang bewaren. Nou, dan heb je een broodje. Mag ook een krokant broodje wezen. Lekker door de echte olijfolie. Dan in de dip. En dan zo. Ja, dat is geweldig. En makkelijk. Dus maak maar lekker na. Ja, en vandaag weer aan mijn tafel Johan van Blerk. De man die alles weet van flora en fauna. En heeft ons al een heleboel weten te vertellen over de kakkerlakken, over de termieten, over de schorpioenen. Ik zei, joh, het is Pasen. Heb je ook een heel leuk lief beest. Hij vindt alle beestjes lief, hoor. Maar welk beestje heb je vandaag de focus op? Ja, nou ik heb vandaag verschillende planten meegenomen en die hebben één ding gemeen. Het zijn planten die vlinders aantrekken. Een hele mooie plant ook. Ja, en zijn dit inheemse planten? Deze drie zijn inheems. Ja? Deze is oorspronkelijk uit Afrika, maar is verwilderd. Dus je vindt hem overal op het eiland, of je nou in het noorden of National Park en in tuinen, je vindt hem overal. Het doet een beetje denken aan een soort vetplant. Ja, inderdaad. Ja? Dat is dus zijn manier om te kunnen overleven in de droogte. Het is echt een soort succulentachtige plant. Ja? En je zei verschil tussen de vlinders daar en daar, er is een verschil tussen. Ja, ik heb twee soorten planten meegenomen. Degene die jij vast hebt, dat is de Catouna diceda. Ja? En dat is een waardplant voor een bepaalde vlinder. En dat betekent dus dat de vlinder er zijn eitjes op legt en dat de rupsen ervan eten en van leven. Okay. En de andere planten die ik mee heb, dit is een Palo di Bonaire, die trekt ontzettend veel vlinders aan. En dit is de Basora cora, de Melogia. En die trekt ook heel veel vlinders aan, dat zijn echt vlindermagneten. Maar dat is meer een voedingsplant. En dan heb ik hier de Senna bicapsularis. Dat is de trommelstok cimarron. Ja? Je hebt ook een boom, die heet ook trommelstok. En die heeft van die hele grote bruine peulen, van die ronde peulen. Is het eetbaar dit? Het ziet eruit als een sperzieboon? Ja, het ziet eruit als een sperzieboon. Nee, is niet eetbaar. Okay. Nee. Okay. Je kunt er wel heel makkelijk de zaadjes uit verzamelen, waardoor je ze dus kunt zaaien. Dus dat is dan alweer handig. Okay. Maar dat is dus ook een plant. Dit is ook een waardplant voor bepaalde vlinders.
Deze, die kennen een heleboel mensen, omdat het de waardplant is van de monarchvlinder. Die oranje met zwart. Je ziet hem vaak ook op de raspaplanten die daar ook Die vliegen heel veel rond. En die hebben hele mooie zwart-geel gestreepte grote rupsen. En die zie je vaak dan onder de bladeren zitten en die eten de plant op. Dat noem je de Monaca-vlinder. De monarch. Monarchvlinder. Ja. Dus ik kan je er een plaatje van laten zien. Ja, precies. Hey, maar je zegt waterplant. Heeft hij ook veel water nodig? Nee. Hij kan juist met heel weinig water. Hij is dus juist succulent. Hij lijkt een beetje op een vetplant, omdat hij dus gewoon heel weinig water nodig heeft. Anders zou hij het hier ook niet zo goed doen in het wild. Al deze planten die ik hier heb, die zijn bestand tegen droogte en heel weinig water. Waar je altijd het antwoord op weet, is dan de volgende vraag. Het begint als een rupsje, het wordt een vlinder. Wat is het nut van een vlinder? Behalve dat hij mooi is. Onder andere voeding. Je ziet ook heel veel van die mockingbirds en andere vogels die altijd hele mooie capriolen uithalen om vlinders te pakken. Ze bestuiven bloemen, dus voor de bestuiving van planten zijn ze ook heel nuttig. Naast de bijen natuurlijk. Deze planten die trekken ook heel veel bijen aan, maar dat doen de vlinders dus ook. Ja. Dus dat. En waarom zijn ze, een rare vraag, maar waarom zijn ze zo mooi? Ja. Een rare vraag misschien. Maar dat weet ik eigenlijk niet. Ze zijn gewoon inderdaad heel mooi qua vorm. Ze zijn mooi van kleur vaak. Je hebt bepaalde beesten die hebben een soort camouflage juist. Om niet, nou, er zijn, wat je zegt, er zijn ook weer dieren die de vlinders opeten. Ja, klopt. Maar er zijn ook bijvoorbeeld de rups van de monarchvlinder, die is zo fel gekleurd. En het sap van de Catouna liceda is ook giftig. Ja. En de rups die waarschuwt met zijn kleuren, dat hij dus niet eetbaar is, omdat hij dus ook dat giftige sap binnenkrijgt. En dat hij dus, dat is een soort waarschuwing. Net als een wesp, ook met dat zwart-geel, is ook deze rups zwart-geel. En die vlinder is ook heel erg mooi. Ja, die is ook misschien giftig dan, of niet? Ze worden wel gegeten, is minder giftig dan de rups. Hij denkt dat het steeds giftig is. Precies. En eigenlijk, de rupsen worden ook wel gegeten door bepaalde vogels, dus zo giftig zijn ze ook niet. Ja. Maar je zegt van, die vlinders zijn heel mooi van kleur. De rupsen, ik heb hier een serie foto's van gemaakt, van de rups en de pop en de vlinder. Die zal ik je straks laten zien. En die rups, die is als die jong is, geel. En dan denk je van zo'n gele rups, die valt heel erg op de plant. Ja. Maar juist omdat hij fourageert op die gele bloemetjes en tussen de bloemen zit, valt hij door die hele felle gele kleur juist niet op. Dus dat is dan ook weer een soort camouflage, terwijl die wel heel mooi gekleurd is. Precies. Ja, maar het camoufleert. Die andere waarschuwing bij giftig. En het kan ook de natuur zit waanzinnig in elkaar, toch? Ja, bijzonder. Er is altijd over nagedacht. Ja, wij gaan hier ook over nadenken. Ik vind weer, zitten we allemaal mieren op. Die vinden het ook allemaal fantastische planten. Die zijn meegelift met de Palo di Bonaire. Die trekken weer mieren aan? Ja, die trekken heel veel mieren aan. Er zit heel veel nectar in. Hé man, ik heb bewondering voor wat je allemaal weet. En ik ben blij dat je nog de komende uitzendingen nog onze gast bent. Oké. Ik dank je wederom dat je er was. Graag gedaan. Cor-Jan, de beurt is er aan jou. Ja, nu we toch op de gezonde tour zijn dan niet. Ik wil nasi maken. Dan heb ik linzenrijst gekookt. Lekker zonder koolhydraten. Dan wil ik nasi maken. En ook zonder vlees, maar met hazelnoten. En dan wil ik eigenlijk een lekkere pindasaus bij. Met tamarinde. Dat is ons thema vandaag, hè? Ja, dat gaat lekker. Ja, gaat lekker? Ja. Oké, wat is jouw geheim dan van pindasaus? Nou, je kunt pindasaus zelf thuis maken. Ook niet altijd in de winkel te halen. Oké, ik ben een Wijkoop-fan, hè? Echt heerlijk. Maar dit is echt Surinaams? Dit is Surinaams. Dan doen we gewoon al deze kruiden erin. Dan gaat in wat suiker, een beetje zout. Suiker, een beetje zout, een beetje ketchup. Maar je hebt eerst een beetje droog geroerd allemaal? Ja, de pindakaas met stukjes, hè? Ja, terwijl hij aan het droog worden is, doe je het allemaal erbij, hè? Oké. Want als het te droog is, dan is het al bijna klaar. Dan hoef je het niet meer. Dus terwijl het nog een beetje vochtig is, doe je van alles erin. En dan gaat een beetje seren erin, een beetje knoflook, een beetje laos. Ja, ben je inductie gewend, nog niet? Inductie? Nou, niet echt. Nee, want ik ben bij jou thuis geweest en je hebt nog een echt gasfornuis met een pannetje van 100 jaar oud, geloof ik, hè? Klopt. Ja. En die bakt nog wel het beste, zal ik eerlijk zeggen. ik vertrouw geen enkele pan als die pan. Oké. Ja. Ja, dan ga je van alles. Dit is laos en kenchur. Dan doe je een beetje, gaan nu
De tamarinde gaat erin. En wat, Doe je voor wat zorgt de tamarinde dan? Van onze tamarinde van meneer. Ja, maar wat doet hij met de pindasaus? Dat geeft een diepte. Maakt hem een beetje zeurig, fris. Het haalt de zoetigheid wat erin zit een beetje eraf. Okay. En maakt dat hij kruidiger gaat worden. En met al die kruiden erin. Ik wil alleen nog een beetje zout van je. Een beetje zout, ja. Klein beetje maar hoor. Hey, ga ik ondertussen de nasi maken, is dat goed? Ja. Nou, moet je zelf een beetje roeren. Dus ken je dat spul of niet? Ken je dat, dat zijn niet zo linzenrijst? Dat ken ik, ja. Je hebt de peper niet voor me hier gezet. Wil je rode peper nog hebben? Een klein stukje peper. Dat hoort erbij, hè? Pindasaus zonder peper, dat is niets, hè? Ja, gewoon wat te zeggen. Dank u wel. Zal ik het snijden? Of, Nou, doe maar een klein stukje erin. Ja, doe maar even zo. Ja, dat is genoeg? Goed. Ja. Okay. Ja. Dus ik heb olie in de pan. En dan gaan we de groente even aanbakken. Ik heb champignons. Ik heb prei. Ik heb ui. Ook rode peper. Ik heb puntpaprika. Witte kool. Winterwortel. En peultjes. En taugé. Nou, als je natuurlijk een wok hebt, kun je het even aanwokken, maar ik heb geen wok. Dus even lekker krokant aanbakken. Gaat die goed? Ja. Goed. Het is even wennen geblazen. Ja, ja. Het is een heel ander systeem. Maar uiteindelijk... Nou, er kijken maar een paar duizend mensen nog, dus dat maakt helemaal niet uit, joh. Ach ja. Nou, ik zal je zeggen, het komt altijd goed. Het komt altijd goed. Ja. Nou, hazelnoten. Ook even meebakken. In het begin is het altijd een beetje proeven, hè, Corian? Ja, ja. Tussendoor altijd een beetje proeven, want het is Wil je altijd... een lepeltje? Nee, ik doe het zo wel. Ik ken deze kruiden heel goed en ik weet... Je hebt vuurvaste vingers ook. Gelukkig dat die pan niet heet wordt. Oké. Nou, de groente mag lekker crunchy blijven, denk ik. Voor de nasi is het toch wel lekker, hè? Crunchy. Ja, absoluut, absoluut. Ik denk dat de mijne al klaar is. Oké, ik ben ook zo klaar, hoor. Dus mag het hier, hoor? Ja, hoor. Ja, okay. De rijstkorrels erbij. Even lekker meebakken. Nou. Nee, dat dacht ik eens. Ja. Ik vind hem zelf een beetje dik, maar dat... nee, maar direct komt er heet water bij, hè? Oh, die komt nog water bij. Er komt nog een beetje water bij. Ja. Oké. Ik heb hem klaar. Ja, ik ben ook klaar. Ja? Kan dit in een ander bakje? Kunnen we dit in een ander bakje doen? Ja. Wat jij wil? Dat is het makkelijk. En waarom? Omdat je dan heet water erbij doet en dan neemt het geur en alles. Oh, oké. En je wil die heet water hebben? Ja. Ja, ik heb het hete water. Ja. Ik heb gelijk maar even een eitje gebakken voor in de nasi. Lekker stukjes ei erin. Kan ik al opscheppen, Aniet? Ja. Ja? Ja hoor. Nou, mooie kleurtjes allemaal. Kleurrijk en gezond. Wat wil je nog meer? Kijk, hiermee wordt hij weer kleine scheutjes doen, want als je één keer veel doet, krijg je weer dat het te waterig wordt. Ja, dus hij moet een beetje dikker blijven. Maar je ziet, hij is nou een lekker romige massa geworden. Die stukjes, eigenlijk een scheutje water en dan kijk je, de ene persoon wil het dun, de andere persoon wil het juist heel vol en dik hebben. Dat is waar. Als je het op satésaus doet, dan is het ertussenin. En doe je het op rijst, dan is hij een beetje dikker. Ja. Kijk. Ik heb nog serundeng, kan ik er ook overheen strooien? Daar Dat is kan ook je wel ook leuk, een beetje in doen, ja.
En ik heb nog cassavekroephoek. Oh, dat is echt. Ik en mijn guilty pleasure is altijd dat ik een nasi ga eten, dat ik alvast een stukje kroephoek heb en dat ik alvast even een keer door de satésaus ga. Doe maar. Ben benieuwd. Ja, ik vind hem heerlijk. Heerlijk. Die Chinees gaat boos worden, die raakt zijn pindasaus niet meer kwijt. Oké. Ja. Nou, dan kun je erbij serveren. Ik denk dat het een leuk gerechtje geworden is, dan niet? Het wordt heerlijk. Dankjewel voor de... dat iedereen blij is om thuis zelf uit te proberen voor de met hulp. De nasi en de satésaus. Oké. Ja. Hey, dankjewel. Ja, graag gedaan. Dat geluid hoor je niet zo vaak meer als vroeger. Want steeds meer ondernemers werken samen met de Statiegeld BV. Die recyclen flessen en kratjes. Dat is beter voor het milieu en voor je portemonnee. Maar er is nog meer goed nieuws. Statiegeld bier kun je nu ook krijgen bij de Sunshine Supermarket. Daardoor kunnen voortaan niet alleen ondernemers, maar ook particuliere statiegeld bier kopen. Jij dus. Lijkt me duidelijk. Op naar de Sunshine Supermarket voor je statiegeld biertje. Hoppiebon toch? Leni, volgens mij ben je al met pensioen, is het niet? Ik ga nooit met pensioen. We hebben het over dieren op Bonaire. Er zijn een aantal lokale organisaties actief op Bonaire met honderden vrijwilligers. Wat houdt die steun van Dierenlot nou concreet in? Nou, Dierenlot die steunt ze met hele simpele dingen, dat ze vervoer hebben. Ze krijgen wat extra geld ook voor voer, voor steriliseren, castreren, noem maar op. Al die zaken. Al die zaken die je gewoon nodig hebt als je vrijwilliger bent en je wilt een dier redden. En er zijn natuurlijk nog dingen, er moeten nog meer dingen gebeuren. Dus er moet nog meer geld komen. Het gaat om dat individuele dier wat door ons in de problemen is gekomen. Zorg daar ook voor als je er niet meer bent. Heb je een beetje geld over, je erfenis, een legaat, geef het aan Dierenlot. Laat al die mensen die nu zo actief zijn om die dieren te helpen, geef die ook de kans om door te gaan. Het is zo belangrijk. En je weet zeker, en dat is wat ik uit mijn hart kan zeggen, iedere cent wordt gebruikt voor het dier. Hoe kan ik me eigenlijk opgeven als ik iets wil nalaten? Nou, daar hebben ze iemand voor bij Dierenlot. Sander bellen en dat komt helemaal goed. Sander weet precies wat je moet doen. En hoe kan ik dat regelen als ik iets zou willen nalaten aan Dierenlot? Dan kan je mij het beste mailen op nalaten@dier.nu. Nalaten@dier.nu. Lieve mensen, het is daar zo mooi bij jullie en zulk mooi weer. Maar alsjeblieft, voor de dieren is het daar nog niet goed. Doe iets voor de honden, de katten en ook wat gebeurt er op de stranden. Ga acties ondernemen. Help alsjeblieft al die prachtige organisaties van Dierenlot. Geef ze een donatie en doe iets in uw testament, legaat. Geef niet wat u doet, al is het ook maar 10 euro. Overal zijn we blij mee. Want daarvan, van die 10 euro, kun je weer een dier redden. Nou, wat is er nu mooier als u dat met uw geld kunt doen? En welkom dan weer terug. Aan tafel nu Bobuchi Yanga. Hij is de voorzitter van de hele organisatie van Dia di Rincon. Die nu, dacht ik, voor de 31ste keer. En wat leuk is om te weten is dat de man die er ooit mee begonnen is, 31 jaar geleden, eigenlijk vanuit het niets, die gewoon gedacht heeft, je wil een leuk feest, dat was jouw vader. Ja, zeker. Hij had de gedachte om steeds weer de mensen samen te brengen. Ja. De mensen waar Rincon, precies de mensen waar Rincon samen te brengen, voor leuk te vinden, leuk met elkaar te praten en alles wat met de mensen slecht ging toen die tijd, om het goed weer te trekken. Dus die dag die begon simpel, dus als een dag gewoon een dag. En toen die tijd en de jaren, komende jaren ging het groter worden. Ja. Door het binnenkomen van mensen uit Curaçao en Nauru en zo, door wordt mensen die familiemensen die deden en vrienden en zo, die komen erbij. Dus het wordt gewoon een grote feest. En daarmee staat Rincon behoorlijk op de kaart van Bonaire. En zelfs zo op de kaart, dat heeft al Koningsdag gewoon overvleugeld. Ja, want het maakt de mensen nieuwsgierig. Ja. Ja. De mensen willen weten wat dat precies, waarom gaan zoveel mensen daar naartoe? Wat is iets, en je ziet het niet, maar als je daar binnen loopt, dan voel je het. Maar het was ooit een feest om de mensen van Rincon met elkaar te laten zijn.
En vinden ze het wel oké als alle mensen van buiten er allemaal bij zijn? Ja, want er komen de vrienden erbij. Juist. De broers, de zus die buiten leven, dat komen erbij. Als iemand van buiten komt en bij je komt, dan heb je feest, want je bent blij dat je mensen terugkomt, dat je die mensen weer ziet. Dan bent iedereen blij. Dan wil je graag vieren, dan wil je dansen en dan wil je alles van alles doen om zo goed mogelijk die dag over te brengen. Snap hem. Dit programma wordt ook natuurlijk live uitgezonden bij NOS TV tussen 11 en 12 op zondag. Maar is ook te zien op onze website www.brunchandbabbels.nl. Maar wordt eigenlijk continu het hele jaar door overal in de wereld bekeken. En ik zie nu al dat er heel veel mensen zijn uit Nederland die op hele andere tijdstippen ook gewoon kijken. En die hebben allemaal nog nooit meegemaakt, veel, wat Dia de Rincon is. Dus we hebben een paar fragmenten gepakt van Dia de Rincon uit vorig jaar, 18, maar ook een paar fragmenten uit 2015. En dat was leuk, hè? Toen was Maxima er ook, die gewoon danste tussen alle mensen en Willem-Alexander. We hebben dat teruggebracht tot een kort filmpje over Dia de Rincon. Awe, mírenos aquí, orgulloso de un rey mei de nos. Shonan, vamos tour awe, van unijunti, van balia y goza y demostrar así nos rey. Dat Kiko dat Rincon en dat Kiko nos que kunos Rincon. Een of ander uitzicht van Rincon. En we hebben ook t-shirt erin. En elk jaar hebben we een ander t-shirt. En op de t-shirt is dan een of andere beeld van Rincon aanwezig. Dus u krijgt ook t-shirt door mevrouw Sevilla. En natuurlijk ook, dit kunnen we niet uitlaten. Dit is echt... Oké. Ik ga er geen hele lange speech van maken, maar ik kan hier niet iedereen bedanken en feliciteren op deze Dia Rincon 2015. Het is werkelijk prachtig om hier samen met mijn vrouw te staan en met u samen deze mooie dag te kunnen vieren. Uiteraard hebben wij in het verleden veel gehoord over Dia de Rincon en op een of andere manier was het nooit mogelijk om op 30 april hier te zijn. En daarom zijn wij des te blijer dat we wel op 30 april hier met de bevolking van Rincon, met de bevolking van Bonaire, samen Dia de Rincon kunnen vieren. We zijn een eindje hier naartoe gekomen en het is meer dan de moeite waard om hier deze dag waar we zo naar uitgekeken samen met u te vieren. Dus heel veel dank voor de mooie cadeaus. Die herinneringen samen met de herinneringen in ons hart aan deze Dia de Rincon zijn het belangrijkste wat we meenemen naar huis. Maar nu gaan we met z'n allen samen vieren. Dus heel veel dank hiervoor. Marcia, dank.
Nou ja, dat zijn toch beelden die voor zich spreken. En natuurlijk ben ik het zelf, ik ga ieder jaar. Maar ik heb toch even een vraag. Want, heel opvallend vind ik altijd die prachtige klederdracht die de dames en ook de heren dragen. Maar het is allemaal verschillend. Dus het is niet, heb ik het idee, één bepaalde klederdracht van Rincon. Nee, we proberen achter te gaan. Elke 10 jaar of 20 jaar geleden, 40 jaar geleden. En we proberen op één dag al die jaren weer naar voren te brengen. Dan krijg je verschillende kledingstukken, kleuren en zo. Want het bestaat uit verschillende generaties, het feest. Dus we proberen op die dag zo mogelijk alles wat die mensen van Rincon deden in die tijd. Hoe ze leven toen die tijd. Hoe ze deden als zonder elektriciteit, zonder ijs en zonder kledingstukken. Die kledingstukken die hadden we niet. Dus je ziet inderdaad ook klederdrachten helemaal bruin, eenvoudig, tot heel kleuren. En dat is een stuk geschiedenisbeeld. Ja. Dus het is, ik dacht eerst, is het gewoon een soort carnaval? Nee, het is een soort geschiedenisbeeld van Rincon, van Bonaire. Ah, oké. Dus je kunt het verschil zien vanaf het begin tot nu toe, hoe de mensen, die kleding, vooral die kleding, van veel jaren geleden tot nu toe. En dat geldt ook voor de ambachten die jullie tonen dan in de optocht? Zeker. Precies. Ja. Leuk man. Hey, en je ziet in die dans, je ziet dat het een gemakkelijke dans is. Het is een dans dat iedereen ermee kunt meedoen. En geldt het ook voor de muziek, dat je ook de muziek van vroeger ziet tot en met nu? Ja, dat verschil willen we ook naar voren brengen om de jongeren, vooral de jongeren te zien hoe we toen die tijd de muziek maakten zonder veel, want nu hebben we van alles kunnen krijgen. Want toen die tijd hadden we was gewoon weinig dingen te krijgen toen die tijd op Bonaire. Dus ze deden de muziek met wat ze kunnen vinden langs de kust en zo. En die muziek deden ze toen die tijd, veel jaren geleden. Dan ga je toch met hele andere ogen kijken eigenlijk naar dat hele feest. Vooral hoe die mensen konden doorbrengen, zijn leven doorbrengen, zo primitief toen die tijd. En nu hebben we van alles, we kunnen van alles doen, maar toch halen we toch die dingen van toen die tijd niet. En jij bent dan wel een soort eindregisseur als voorzitter? Zo ongeveer wel, denk ik. Jij kan ook zeggen, ik mis dit nog, of ik mis dat nog, of je ziet dingen. Ik heb veel met oudere mensen gepraat gedurende jaren en die mensen die brengen deze verhalen naar voren. En ik probeer deze verhalen gewoon weer te produceren. Dat wil ik doen. Maar sommige dingen haal ik toch nog niet, want ik heb bepaalde mensen nodig van die tijd, of gedachten van die tijd heb ik nog steeds nodig om alles naar voren te kunnen brengen nu. Maar we proberen toch elke jaar steeds nog weer om het naar voren te brengen. En wat ik ook zie, want ik heb echt mijn best moeten doen om jou even hier te krijgen, omdat je heel druk bent. Er zijn ook allemaal feesten rondom de Dia de Rincon, hè? Ja. Wat zijn dat dan voor feesten? We zijn begonnen 30 jaar geleden alleen maar 1 dag. Nu is het een hele maand. Van april hebben we feest, bijna elke dag. Vooral in de weekendje hebben we feest in de Rincon. We hebben van alles, toonstellingen. En we proberen elke keer nog iets erbij te brengen. Elke jaar nog nieuwe dingen erbij te brengen. Dus met andere woorden, als deze dag voorbij is, begin je alweer met volgend jaar. Zeker, je brengt gewoon aan de gang. Voor mij zitten echt een paar nieuwe dingen in terwijl ik hier toch al een tijd woon. Dit wist ik niet, dus ik denk dat we hiermee ook voor de kijker, en zeker de kijker die de dag nog niet kent, ze zijn allemaal welkom. Ja, zeker. Allemaal welkom, ook uit Nederland, pak het vliegtuig. Dit is een dag, kan je niet missen. Vormen het feest. Ja. Iedereen die bijkomt, vormen het feest. Hoe laat moeten ze er zijn? Hoe laat begint het? Als je 1 dagje van tevoren bent, dan is het beter. Ja. Want je mist niets. Oh, moet je al naar Rincon de dag van tevoren? Ja. Want we beginnen die avond voor beginnen we. Dat is ook met de kleine jongetjes. Nou, ik zou zeggen,
Kom naar Bonaire, in ieder geval kom naar Rincon. De dag van tevoren is het feest al. Ja, er is zat te eten, er is zat te drinken. Het is één heel groot feest. Een paar dagen nog. Dat is op dinsdag geloof ik nu, hè, de 30ste. Ja, aanstaande dinsdag of maandag. Maak er een topdag van en ongelooflijk bedankt voor deze toelichting. Dank je. Bedankt. Oké. Alsjeblieft. En ik wens iedereen een prettige dag die erin komt. Dank je wel. Ja, ik heb dus een potje chutney van haar niet gekregen met tamarinde erin. Dus dan ben ik gaan denken. Ik dacht ik ga een pizzatje maken. En zomaar een klein pizzatje voor een voorgerechtje. Doe je hoofdgerecht kun je een groot pita broodje pakken. En dan ga ik het uithollen. En dan gaan we vullen met gerookte paling, rivierkreeftjes, olijfjes. En dan een gemengde kaas eroverheen. Dan gaat het lekker in de oven. En een kleine mini pita. En er zitten de pitjes ook nog in, zie ik. Dus zonder pitjes even. Lekker pittig. Ik heb het geproefd. Heerlijk. Nou, leuk rivierkreeftjes erin steken. Gerookte paling. Zwarte olijfjes. Zo. En geraste kaas eroverheen. En even 10 minuutjes in de oven, 180 graden. Oké, kijk, de kaas is mooi gesmolten. Het broodje is lekker warm. En de geur van de gerookte paling, die ruikt je al een beetje. En een beetje afgenemen met bieslook. Een beetje eitjes van de lompenvis. Een takje peterselie. Nou, toch een leuk klein pizzatje van een pita broodje. Welkom, dankjewel Corian, het ziet er allemaal weer heerlijk uit. We gaan verder met Elfried Josephia. En Elfried is weer, ja, typisch weer zo'n belangrijk mens hier op Bonaire. Die dingen doet die belangrijk zijn voor kinderen, belangrijk voor kansarme kinderen. Ja, die verdienen natuurlijk ook een goede toekomst. En wat doe jij precies, Elfried? Karate. Karate. En wat voor soort karate? Heeft dat een naam? Kyokushinkai karate. Doe maar. En je hebt 5 kinderen meegenomen. Ja. Hoeveel kinderen geef je totaal les? 40. 40? Dat doe je dus een paar keer per week? Ja, 2 keer in de week. En dat zijn kinderen, zover als ik begrepen heb, die dat graag willen, maar dat zelf niet zouden kunnen betalen? Ja. En jij doet het eigenlijk ook gewoon uit liefde? Ja. Omdat je zelf een ervaren... Jij hebt ook, hoeveel rang heb jij in karate? 46 zo. 46, oké. En je hebt nee, 43. En 43 drie dan. Ja, 3 dan. 3 dan, ja. Hey, en waarom willen deze kinderen deze sport graag beoefenen? Waarom? Waarom? Ja? Ja, toen ik was klein, ik ook heb karate les gekregen, gratis. Oké. Bij mijn maestro. Oké. En dan voor deze, ik heb de kinderen ook. Ik heb veel kinderen, ze kan niet betalen. Ja. Ze wil training. Ja. En dan, ik doe het voor die kinderen. En die kinderen vinden het fijn als ze leren zelfverdediging en sporten natuurlijk. Ja. En je hebt de kinderen meegenomen. Kunnen we een klein stukje zien wat je doet? Ja. Kom, we gaan even kijken. Oké. Kom.
Ja, ik wil natuurlijk alles maken van tamarinde, dan ga je natuurlijk denken als kok. En dan wil je een crème brûlée maken van tamarinde, dan ga je oefenen. En dan komt dit eruit. Want tamarinde is best wel zuur. En melk en zuur, dan krijg je een soortje kaasbreiding. En dan gaat het klonteren, dan krijg je een soort wrongel. En dan krijg je een hele rulle crème brûlée. Dus ik ben mee gestopt. Jammer. Maar eigenlijk is ook gewoon crème brûlée met vanille. Dat is ook gewoon het lekkerste. Dus waarom moet je eigenlijk creatief wezen ten koste van de smaak? Dus ik heb lekker room en melk met het vanillestokje laten trekken. Het vanillestokje heeft zijn werk gedaan, dan kan het eruit. En dan giet je dan op de eidooiers. Suiker erbij. En dan is eigenlijk het crème brûlée mengsel. Lekker van vanille. Oh, naturel. Heerlijk. Nou, een speciaal bakje. Dat in de oven kan. En dan moet dat ook bij Marie. Ook bij Marie wil zeggen in een heet waterbad dat niet alle hitte gelijk tegen het bakje komt. Dus blijft het voor 100 graden en niet meer. Dat is natuurlijk mooi. Anders gaat het toch een soortje bubbelen en dan krijg je een roerei. Maar daar kunnen we er niet op wachten. Dus ik heb er van tevoren gemaakt. Hier kan dan krijg je een mooie, gladde, egale massa. Dat is hoe crème brûlée hoort te zijn. Dat is wat anders dan dit, hè. Nou, crème brûlée is mooi natuurlijk van een suikerlaagje. En dan gaan we dan branden. Krokant korstje. Lekker op kamertemperatuur. En dan gaan we lekker smikkelen. Dus een mooi dun laagje suiker erop. Je kan ook rietsuiker pakken. Rietsuiker heeft een lager smelpunt. En dan gaat het ook eerder mooi karamel worden. Dit is gewoon een normale kristalsuiker, dat kan ook. Nou, even met de brander. En dan laten we het karamel worden. Kijk, mooi egaal gekleurd. Laat je het even afkoelen, wordt lekker op kant. En dan ga je met je lepel erin en dan hoor je krak. En dan het zachte van die crème brûlée. Heerlijk. Het blijft natuurlijk plakken. Het was nog iets te snel. Ja, niks meer aan doen. Geen tamarinde, gewoon vanillestok. En hiermee zijn we gekomen aan het eind van Brunch en Babbels. U kunt de recepten weer terugvinden op www.brunchenbabbels.nl. En ik kan het niet vaak genoeg zeggen, het is een programma met en voor en samen met onze kijkers. Dus heb je nog bepaalde ideeën, heb je suggesties, heb je vragen? Heb je vragen nog over tamarinde? Dat kan. Hey, die paas je staat op de kant. Ja, een keer wat anders. Je denkt even voor de... Maar deze kant is niet zo mooi, dus ik ga toch zo. Die passen we door naar Anglied, de vragen van tamarinde. Die gaan we doorsturen naar... absoluut. Nou, ik heb het weer genoten. Ja, het was lekker, hè? Leuk. Ja. En gezond ook, die tamarinde. Zo gezond, jongen, echt waar. Straks gang. Hey, tot volgende week. Tot ziens.